Wanneer komt de wereld volgens Derksen? Ja, ik sta niet zo te dringen. Ik weet niet of de wereld geïnteresseerd is in de wereld van Derksen, weet je wel. Ik heb wel een beetje aarzeling te bespeuren. Nou, ik ben wel eens benaderd door uitgevers. Maar ja, ik ben er nog niet uit of ik dat ooit doe. Want als ik dat doe, dat zit dan in mijn karakter. Dan vertel ik ook alles. En dan verniel je een hele hoop. En kijk, ik ben nu 67. En toen ik 27 was, was het zo gek als een cent. Weet je wel, toen vrat ik meer peppillen dan Engels drop. We deden de gekste dingen en dan moet je die verhalen ook echt gaan vertellen. Maar er waren ook andere mensen bij betrokken. En als je die andere mensen ook aan dat boek erbij betrekt, dat zijn nu ook grootvaders die volwassen kinderen hebben en kleinkinderen. En ik weet niet of die mensen het leuk zouden vinden dat ik die cowboyverhalen uit een diep verleden weer ga zitten vertellen. Dus je moet wel afwegen wat je teweeg brengt. Maar als ik het doe, dan vertel ik alles. Ik heb er al zin in. Ik ook wel een beetje.